In ons huis staat maar één bed. Het is te groot voor jou alleen en een beetje krap voor ons twee. Het is Kuis, helemaal wit en helemaal naakt. Overdag wordt zijn openlijke onschuld door geen enkele draperie aan de blik onttrokken. Mensen die bij ons op bezoek komen, kijken er in alle rust naar, zonder zich met een blik van verstandhouding af te wenden. Want in het midden is maar één zacht valleitje te zien, zoals in het bed van een meisje dat alleen slaapt. Wie hier binnenkomt, weet niet dat onze verstrengelde lichamen onder die sensuele lijkwade die glooiing, niet breder dan een graf, elke nacht iets dieper maken. Wat is het naakt, ons bed? De felle lamp die er overheen gebogen staat, ontkleedt het nog meer. In de avondschemering vinden we er geen kunstige spinnenwebgrijze schaduw van een kanten baldakijn of roze licht van een schelpkleurig nachtlampje. Als een hemellichaam dat geen ochtend of avond kent, stopt ons bed alleen met stralen om in de fluweelzachte diepte van de nacht te verzinken. Het is omgeven door een aura van parfum. Het is zuiver en helder en geurt als het lichaam van een gebalsemde heilige vrouw. Het is een ingewikkelde en onverwachte geur die je aandachtig opsnuift om de blonde ziel van jouw lievelingstabak, het nog blondere aroma van je lichte huid en de geur van verbrand sandelhout die van mij opstijgt, te ontwaren. Maar wie kan zeggen of die rustieke geur van gekneusde kruiden van jou of van mij is? Bed, ontvang ons ook vanavond en laat die koele glooiing nog iets dieper worden onder de slaperige koorts waarmee de lentedag in de tuinen en de bossen ons heeft bedwelmd. Ik lig doodstil met mijn hoofd op je zachte schouder. Ik zal zeker tot morgen vroeg naar de bodem zinken van een diepe slaap. Een slaap zo koppig en ontoegankelijk dat de vleugels van de dromen hem te vergeefs zullen aanraken. Ik ga slapen. Wacht nog even tot ik voor mijn kriebelende, gloeiende voetzolen een fris plekje heb gevonden. Je hebt je nog niet verroerd. Je ademt met lange teugen, maar ik voel dat je schouder nog wakker is en een holletje onder mijn wang probeert te vormen. Laten we slapen. De mijnachten zijn zo kort. Ondanks de blauwe duisternis die ons omspoelt, zijn mijn oogleden nog vol zonlicht, roze vlammen, wiegende schaduwen. En ik overdenk de dag met gesloten ogen, zoals je van achter een luik naar een stralende zomertuin kijkt. Wat bonst mijn hart? Het jouwe hoor ik ook, onder mijn oor. Slaap je niet? Ik til mijn hoofd een beetje op. Ik zie vaag de bleekheid van je afgewende gezicht, de rossige schaduw van je korte haar. Je knieën zijn fris als twee sinaasappels. Draai je naar mijn kant, zodat de mijne die gladde koelte kunnen stelen. Laten we slapen. Duizenden mieren krioelen onder mijn huid. De spieren van mijn kuiten kloppen, mijn oren trillen en is ons zachte bed deze avond bezaaid met dennennaalden? Laten we slapen. Ik wil het. Ik kan niet slapen. Mijn gelukzalige slapeloosheid trilt vol levenslust. En in jouw roerloze houding vermoed ik dezelfde gonzende uitputting. Je verroert je niet. Je hoopt dat ik slaap. Je arm sluit zich soms om me heen, uit tedere gewoonte, en je charmante voeten verstrengelen zich met de mijne. De slaap nadert, strijkt langs me heen en is weer weg. Ik zie hem al. Hij lijkt op die vlinder, zwaar van fluweel, waar ik achteraan rende, in de vlammende tuin vol irissen, weet je nog? De dag werd opgetild door al het licht en het ongeduldige jonge groen. Een felle en vasthoudende bries wierp een rook van snelle wolkjes voor de zon en liet in het voorbijgaan de tere blaadjes van de lindenbloesem verleppen. De bloesem van de notelaar viel in de roestkleurige rupsen op ons haar, samen met bloemen van de Annapaulovna-boom, regenachtig mauve als de hemel boven Parijs. De scheuten van de zwarte bes die je fijn wreef, de wilde zuring als rosette in het gazon, de jonge munt, bruin nog, de salie, donzig als hazenoortjes. Alles stroomde over van een energiek en peperig sap, waarvan ik de smaak op mijn lippen mengde met alcohol en citroenmelisse. Ik kon alleen maar lachen en gillen, toen ik door het hoge malse gras liep dat vlekken op mijn jurk maakte. Met ingetogen vreugde waakte je over mijn gekte, en toen ik met mijn hand naar de eglantierbloemen reikte, zo teder roze, weet je nog,
brak jij het takje voor me af en verwijderde één voor één de kromme koraalkleurige klauwtjes van de doornen. Je gaf me de onschadelijk gemaakte bloemen. Jij gaf me de onschadelijk gemaakte bloemen. Je gaf me ook, om hijgend bij te komen, de beste plaats in de schaduw, onder de Perzische sering met haar bloeiende trossen. Je plukte de betoverende grote korenbloemen, waarvan het harige hart naar abrikoos geurde. Je gaf me de room uit het melkkannetje, toen je met een glimlach zag hoe ontembaar hongerig ik in de loop van de middag was. Je gaf me het meest goudbruine stukje brood, en nog steeds zie ik je doorschijnende hand in de zon, waarmee je de wesp verjoeg, die knisperend gevangen zat in de krullen van mijn haar. Je gooide een dun manteltje over mijn schouders toen er aan het einde van de dag een langere wolk kwam aandrijven. En wat rilde ik, helemaal klam, helemaal bedwelmd door een plezier waar de mens geen naam voor heeft. Het onschuldige plezier van uitgelaten dieren in de lente. Je zei, kom terug, blijf staan, we moeten naar huis. Je zei, ach, als ik aan jou denk, is het gedaan met mijn rust.